Station Zwolle is een van de belangrijkste openbaar vervoersknooppunten van Noordoost-Nederland, waarbij reizigers uit 7 richtingen hun weg vinden. Het aantal reizigers is groot en neemt nog altijd toe, onder andere door de aansluiting van de Hanselijn. De huidige perrons en de spoortunnel zijn niet geschikt voor het grote aantal vaak gelijktijdige reizigers dat nu gebruik maakt van Station Zwolle. Redenen voor ProRail om het station en het spoor geschikt te maken voor de toekomst. En wat we gaan doen is een nieuwe tunnel maken. De oude tunnel was te smal, 5 meter. En dan komt een nieuwe tunnel van 17 meter breed. Om beter de reizigers van en naar de treinen te kunnen brengen. We leggen een extra perron aan. En daarnaast vervangen we eigenlijk de hele configuratie van sporen en wissels. Om daarmee de snelheid van de treinen te kunnen verhogen. We hebben in Zwolle heel veel voorzieningen, overheidsvoorzieningen, maar ook bedrijven die eigenlijk heel Noordoost-Nederland bestrijken. En ja, de mensen die er naartoe willen komen, of mensen die er werken, die wonen niet allemaal in Zwolle. En het is goed dat veel met de trein, het openbaar vervoer hier kunnen komen. Dagelijks zijn hier ruim 40.000 reizigers. We kunnen niet het station stilleggen, dus we moeten echt bouwen met de winkel open. Een van de belangrijkste verbeteringen is de bouw van de nieuwe 17 meter brede reizigerstunnel. Na het gedeeltelijk slopen van de oude tunnel is eerst een bouwkuip gemaakt. Het dak van de nieuwe tunnel wordt in 4 delen gebouwd. Deze 4 elementen van circa 1000 tot 1400 ton per stuk worden niet onder het spoor, maar in de bouwkuip tussen het nieuwe vierde perron en de Hanselijn aan de zuidzijde van het station gebouwd. Om te voorkomen dat grondwater in de bouwkuip komt, is een waterdichte laag aangebracht. Daarna is een gedeelte van de bouwkuip uitgegraven en voorzien van een tijdelijke betonnen vloer. Op de vloer zijn bekistingen gemaakt in de vorm van de spoordekken voor het storten van het beton. Na uitharding van het beton wordt de bekisting weggehaald en worden de 4 spoordekken met speciale transportwagens op de definitieve plaats in het spoor gelegd. Ja, op dit moment zijn in Nederland eigenlijk alle grote stations in verbouwing. We noemen dat de nationale stationsprojecten. Zwolle is daar één van. En dat zijn eigenlijk allemaal projecten die zich kenmerken door een enorme complexiteit van het verbouwen. Dus onder andere dat verbouwen met de winkel open. Maar ook grote impact op de omgeving. Ja, Zwolle Sport betekent eigenlijk voor mij eigenlijk, ja... Het is mijn vervoer, dus dat het spoor er is, is voor mij wel van belang. Ik kan lekker met de trein reizen, dat vind ik ook heerlijk. En dat dit gaande is, is wel oké, dat snap ik ook wel dat het moet gebeuren. Hè, want Zwolle groeit en we moeten verbeteren en vernieuwen. Maar ja, het brengt wel een hoop last met zich mee. Met name het heien leverde nogal wat overlast op. De omwonenden worden niet vergeten. Goedemorgen. Wij komen namens ProRail u een taart aanbieden. Dat heeft u gewoon gelukt. Ja, hartstikke lekker. Alsjeblieft. Natuurlijk merken de reizigers die de tunnel niet kunnen gebruiken er het meeste van, maar er is een prachtige traverse gemaakt
Iets meer treden met de trap, maar verder enorme kwaliteit. Dus het oogt niet als een bouwput. Het museum De Fundatie ligt hier eigenlijk een steenworp van het station verwijderd. En de meeste van onze bezoekers komen met de trein. Daarom waren we heel erg blij dat ProRail ons benaderde om eens mee te denken over de traverse en om die traverse een mooie vorm te geven. Ik hoef niet over te stappen, dus dat scheelt ook. Dus het is inderdaad gewoon uitstappen en dan naar Windesheim, daar werk ik als docent en dan gewoon weer terug. En dat loopt wat dat betreft verder wel prima. Ik vind het wel relaxed. Het was even wennen dat je eerst omhoog en daarna weer naar beneden moest. Maar ik denk dat het wel goed werkt. Het is wel fijn als het druk is. Meestal pak ik de trap, maar af en toe als ik lui ben, dan vind ik het wel heel goed dat er een lift is. Het lijkt me ook een minimale voorwaarde voor zoiets. Dus, en het is een goede lift, dus ik maak er graag gebruik van. Ik krijg nog steeds eigenlijk. Hè? Ja, ik vond het makkelijker als je er toen zo onderdoor kon lopen. Nee, die trap, dat is wel een beetje een ellende. Oh, als je het maar rustig aan doet. U heeft er geen last van? Ik heb er geen last van. Waarom heeft u de lift niet genomen? Oh, is er een lift? Wij zijn druk bezig om bouwplannen te realiseren. We gaan dan 10 maanden dicht. En in die 10 maanden zullen wij afbeeldingen van onze top 200, top 300 werken. Hier op de traverse tonen. Dit wordt eigenlijk een soort van openluchtmuseum van Museum De Fundatie gedurende 10 maanden. Een extra perron is nodig vanwege het toenemend aantal reizigers en treinen. Met het uitbreiden van de perroncapaciteit is het mogelijk de vele treinen uit de verschillende richtingen van en naar Zwolle gelijktijdig te laten vertrekken en aankomen, nu en in de toekomst. De overige perrons zijn niet berekend op het toenemend aantal reizigers. Deze moeten daarom worden aangepast. Naast trappen komen er ook liften en roltrappen. Ook de sporen en technische installaties, zoals de beveiliging en de bovenleiding op het spooremplacement van Zwolle, worden aangepast om de treinen sneller binnen te laten komen en weer sneller te laten vertrekken. De verbouwing van station Zwolle vergt enkele jaren. Straks is de reizigerstunnel verbreed en zijn alle perrons beter bereikbaar door middel van trappen, liften en roltrappen. Door de glazen plafonds en speciale verlichting heeft de nieuwe reizigerstunnel een open en transparant karakter. Ook de perronkappen ter hoogte van de tunnel zijn licht doorlatend. En een nieuw, extra vierde perron maakt het mogelijk om meer reizigers te verwerken. Een station verbouwen terwijl de treinen gewoon doorrijden is complex en heeft gevolgen voor reizigers en omwonenden. Maar straks heeft Zwolle een station dat geheel is aangepast aan de eisen die dan aan een groot openbaar vervoersknooppunt gesteld worden.